de nacht. Dat was altijd mijn vriend. Ik had al jong mijn eigen boem verdiend. Ging voor niets of niemand uit de weg. Sprak de straat al. Echt een enorm grote eer dat ik dit 30-jarig jubileum-CD aan jou mag uitreiken. Mijn levenslied. Wat jullie nog jou niet weten, dat ik al jarenlang verliefd ben op Dede Munk. Dat is echt zo. Zeg ik nooit onder stoel vangen? Nee, altijd vreugd. Ik ben er heel druk mee bezig. Maar goed, daar gaat het niet om. Busje, busje, busje. Een tongzoen of gewoon? Tongen. Een normale, normaal. Hey, weet jij een grote tong? Vandaar dat je zo lang bij jullie bent. Ik was thuis van de regel. Roken, drinken, vechten, spelen. Het komt allemaal echt niks meer schelen. Danny, hoe is het om je best of album te lanceren onder al deze mensen? Ja, nee, je mag heel dankbaar zijn dat je überhaupt nog op het hoogste niveau na 30 jaar nog mee mag draaien. En nou, Gerard heeft hem uitgereikt en Gerard ken ik al heel lang. We doen nu ook weer samen het programma natuurlijk Bloed, Zweet en Tranen van SBS. We hebben de grootste lol, maar ja, je moet alleen maar dankbaar zijn dat je, ja, dat zeg ik, als ik dit kopje weer zie, hè, van Weleer 1984 tot aan nu. We gaan ook echt die dat duet met mij en André Haas staat erop. Het is echt, ja, het is een document voor mij. Ik ben er alleen maar heel blij mee. Toen dat gebeurde, dat blijft altijd op mijn netvlies, is dat Jenny helemaal springen ging in de keuken. Van wauw, je staat op één. Het zijn andere tijden, maar wel, dat zeg ik, vroeger had je maar drie televisiezenders in mijn tijd. Had je nog het cassettebandje en een platenspeler. En nu moet je echt zoveel radiostations, internet natuurlijk. Dus het is een unicum dat je überhaupt op één komt. En hoe voelt dat? Ja, fantastisch. Dat stoute, dat straatschoffie, dat zit in mij. Dus wat we nu hebben gedaan is de Best Of, 30-jarig jubileum. En volgend jaar beloof ik jullie, dan komt er een heel nieuw album met alleen maar 12 nieuwe tracks. Staat hè, van het album. Dat komt goed, schat. Beloof ik. Jij bent mijn handen.